Mes chers élèves, on continue avec le texte sur le Nagorno-Karabakh. Imaginez-vous, s'imaginer, zich verbeelden, stel je voor, qu'on dise des Palestiniens, de Palestijnen dus, qui se battent pour leur propre état. Se battre, vechten voor, se battre, strijden. Maar met dat verschil dat men in het Frans altijd se bat. Je kunt je bats une équipe, ik versla een ploeg, maar ik strijd, je me bats. Je me bats pour le droit, je me bats pour la paix. Ik strijd, ik zet mezelf in de strijd voor de vrede. Donc, je bats quelqu'un in het tennis, ik versla iemand. Maak u geen zorgen, dat zal niet gebeuren, want het tennis is zeer slecht. Mais, je me bats pour un meilleur monde. Ik strijd, ik zet mezelf in de strijd voor een betere wereld. Imaginez-vous qu'on dise des Palestiniens qui se battent pour leurs propres États, voor hun eigen staat. Je weet wel, de Palestijnen die meer dan 70 jaar geleden uit het Heilig Land zijn verdreven bij de stichting van de staat Israël en die daar vele dorpen hebben moeten verlaten en die dus nu op de westelijke Jordaan-oever zijn. Qu'ils sont des séparatistes en Cisjordanie. Mais non, ils ne sont pas des séparatistes. Ze willen zich niet afscheiden en Cisjordanie. In het Nederlands, in het Engels, de westelijke Jordaan over de Westbank. In het Frans, dat een deel van die landen bezat voor de onafhankelijkheid, la Cisjordanie over de Jordaan. Omdat ze het natuurlijk bekijken vanuit Jordanië, vanuit Amman, vanuit Petra, de monumentenstad, en dat het dus over de Jordaan ligt. Maar het is dat stuk over de Jordaan dat je altijd ziet op een kaart van de huidige staat Israël en dat wij dus nu de westelijke Jordaan-oever noemen. We zeggen toch niet de ces Palestiniens qui sont des séparatistes, dat ze zich willen afscheiden van het vroegere Heilig Land. Natuurlijk willen ze zich daar niet van afscheiden, want ze waren er voor men na de Tweede Wereldoorlog een Israëlische staat, een Joodse staat heeft opgericht. Ik ben daar nog altijd een voorstander van, maar je kunt moeilijk zeggen dat die Palestijnen die vechten op dat klein stukje land dat ze hebben voor hun eigen staat, dat zij zich willen afscheiden van het land waar ze altijd al gewoond hebben, of toch zeker sinds zowat 2000 jaar. Je kunt toch niet zeggen dat ze zich afscheiden d'un territoire, van een territorium, van een grondgebied, qui appartiendrait, let op, dit is een conditionnel, qui appartiendrait, die zou behoren aan de staat Israël. Alleen les partisans, de partisanen, degene die partij kiezen voor, partizaan is echt een hardliner, seuls les partisans de l'annexionisme, une annexe. Ik heb het jullie vaker uitgelegd, een bijlage is une annexe, is iets wat erbij gevoegd wordt. Alleen de voorstanders, de heftige voorstanders, de l'annexionisme, alles erbij nemen. L'annexionisme du gouvernement de Benjamin Netanyahu. Netanyahu is dus de huidige eerste minister van Israël en die samen met wijlen Trump, mogen we gelukkig langzamerhand zeggen, een vredesplan dat nooit voor vrede zal zorgen, heeft voorgesteld, waarbij heel dat gebied bij Israël wordt gevoed. Alleen de partisanen, de heftige voorstanders van zo'n politiek, zouden zich durven, j'ose, tu oses, il ose, nous oserons, vous oserez, is dan de conditionnel, nous osons, vous osez is de indicatief présent, zouden zich durven uitdrukken, exprimer in dat soort termen, in dat soort bewoordingen. Qui dirait, wie zou er zeggen, du Taiwan, van dat eilandje dat ten zuiden van China ligt en waar de niet-communistische regering van China naartoe gevlucht is in 1948, toen de communisten in China de macht grepen. Wie zou er daarvan durven zeggen in het Westen qu'il s'agit d'une province rebelle de la Chine? Dat het een rebelse provincie is die zich niet wil houden aan wat men in Peking zegt. Beijing, ook in het Nederlands zeggen we steeds meer Beijing in plaats van Peking, omdat dat dichter ligt wellicht bij de
uitspraak van de hoofdstad in China zelf. Wie zou durven zeggen qu'il s'agit d'une province rebelle, dat er van een rebellenprovincie sprake is? Behalve het regime van de communisten in Peking, die zeggen dat. Ces exemples, deze voorbeelden, ne sont pas anodin, onbetekenend. Geen betekenis. C'est anodin. Och, dat is niet belangrijk. Ces exemples ne sont pas anodins. Ze zijn niet onbetekenend, ze zijn dus wel belangrijk. Et il démontre, montrer, laten zien, démontrer, uitleggen, laten zien met vele uitleg, wat ik hier aan het doen ben in deze video. Il démontre combien il est important de voir les événements, un événement, een gebeurtenis, de voir les événements dans leur contexte historique, in hun historische context, même si le passé sembler, het lijkt zo te zijn, même si le passé semble parfois dévolu. Kleine moeilijkheid die ik in een van jullie teksten heb gezien, sembler is een werkwoord dat vervoegd wordt zoals être. Je semble gentil. Ik lijk vriendelijk te zijn. La fille semble gentille. Men verstaat eigenlijk, la fille semble être gentille. Het is lijken te zijn, maar die te zijn wordt niet gezegd. Dus het wordt, ça semble agréable, ça semble beau, le repas semble bon, la bière semble bonne, want het is la bière, le repas. Mais donc le passé semble dévolu. Une évolution, het loopt verder, dévolution, het loopt terug. Dévolu wil zeggen, dat verleden lijkt weg te zijn, lijkt dus niet meer belangrijk te zijn, lijkt dus niet meer van tel te zijn. En we draaien de bladzijde om. De naam van die koning van Armenië doet helemaal niets ter zake, Trat de vierde of Tirdat de vierde of Tiridates. La région que les Arméniens appellent Artsakh, zo noemen de Armeniërs die streek. Free Artsakh vind je veel op het internet. Appartenait déjà, parfait, behoorde al appartenir au royaume d'Arménie. Ik heb uitgelegd aan roi, een koning. Rij in het Spaans, rex in het Latijn, roi in het Frans. Dus een royaume, een koninkrijk, koninkrijk Armenië. Avant notre era in het Engels. Voor ons tijdperk, voor onze jaarrekening, nog voor het jaar 0, was er al een Armeens koninkrijk. Et de surplus, en daarbovenop, ce royaume était dès la conversion, convertir, conversie. Zich omkeren, zich bekeren, met andere woorden. La conversion is de bekering, tot het christendom in dit geval. Dès la conversion du roi Trdat de vierde, sous l'inspiration de Grégoire l'Illuminateur, dat doet niks ter zake, maar dat was de lokale heilige die Trdat heeft overtuigd om zich te bekeren. Die heette Grigor, zoals jullie Armeens, of toch medeleerling met Armeense roots, Grigor l'Illuminateur, illuminé, verlichten. Het was Grigor de Verlichter, het is die man die onder andere dat vreemde schrift van de Armeniërs heeft uitgevonden en die dat gedaan heeft in het klooster van Amaras. Ik ben vorige week naar dat klooster van Amaras geweest. Ik kan u zeggen dat daar voor het ogenblik niemand is, terwijl het volgens de Armeniërs in Armeense handen is. En dat daar bovendien een Russische vlag hangt, terwijl het helemaal niet ligt in het gebied dat de vredestroepen moeten bewaken. Dus we zijn nog lang niet aan het einde van ons Latijn in die regio. Mais donc, ce roi s'est converti, se convertir, hij heeft zich bekeerd in 301, et c'était la première nation, het was de eerste natie, à adopter le christianisme. Ik heb jullie in de vorige video uitgelegd, le Christos, dus le christianisme is het christendom, comme religion, une religion, een religie, een godsdienst d'état van de staat. L'Empire romain, un empereur, is een keizer. Een imperium, l'empire,
Het keizerrijk, een imperium. L'Empire romain n'a suivi qu'une décennie, zoals in het Nederlands een decennium, dus 10 jaar later, plus tard, avec l'édit de Milan. Dat is voor de lessen geschiedenis, je hebt dat ongetwijfeld al gezien, het edict van Milaan, 313, promulgué, uitgevaardigd. Maar dat is een stadhuiswoord, dus daar ga ik niet op terugkomen. Dat is het woord dat we gebruiken voor een wet die afgekondigd wordt, voor een edict dat afgekondigd wordt. Promulgué par l'empereur Constantin le Grand, die belangrijke Romeinse keizer Constantijn de Grote, die ervoor gezorgd heeft dat het Westen christelijk is geworden. Et le christianisme est devenu religion d'État, ook in het Westen, het West-Romeinse Rijk. In het Romeinse Rijk is het christendom een staatsgodsdienst geworden in 392, maar het gaat hem niet om de geschiedenis wat hier onze lessen betreft. Sous l'empereur Théodose. Ik heb een vriend die Theo heet. La nuit Théodore, le jour Théophile, filer is snel lopen, dormir is dormir, slapen. En dus als je aan Theo vraagt, is het Théodore ou Théophile, zegt hij altijd la nuit Théodore, le jour Théophile. Maar dit is hier dus Theodose, Theodosius. Theo betekent rot en je kunt dus alle mogelijke adjectieven daarachter zetten. Zo zijn er vele namen met Theo. Entre-temps, la Perse Sassanide is niet belangrijk voor onze lessen Frans. Dat is de naam van de dynastie die toen aan de macht was in Perzië, de Sassaniden. Entre-temps, intussen had Perzië Armenië envahir, er binnengaan en allemaal pakken hun invasion, envahir hun invasion, l'Arménie, de Perzen hadden Armenië genomen en ook Georgië, dat al christelijk was. Die Perzische heersen, soeverein in het Nederlands, namelijk het feit dat ze aan niemand verantwoording moeten afleggen. Ces souverains, de Persen, ont voulu obliger, une obligation, hebben de christenen van Artsakh willen dwingen, excuseer, à se convertir, om zich om te keren, om zich te bekeren, au christianisme, tot het christendom. Pensant les éloigner, loin, vers, éloigner, verbrengen, definitief verbrengen van Byzantium. Dat is de naam in het Grieks van die stad die toen ook Constantinopel, de stad van Constantijn, werd genoemd en die nu Istanbul heet in Turkije, maar op de grens tussen Turkije en Europa. Les notables, de notabelen, de belangrijke mensen in Armenië, Arméniens, se sont opposés, hebben die politiek tegen willen houden om zich te converteren au Zoroastrisme. Ik was dat woord vergeten, maar je moet het helemaal niet kennen. Maar dat is de godsdienst die voor de islam in Perzië de belangrijkste godsdienst was. Het is een godsdienst geïnspireerd door een profeet Zarathustra, Zoroaster, en die nogal op 2 principes hing, het goede en het kwade. We gaan daar niet verder op in, want dat is godsdienst en daar kunnen we uren les over geven. Mais donc les notables se sont opposés à cette politique. Ze hebben die politiek proberen tegen te houden, mais ils ont perdu la bataille. Perdre, ze hebben verloren la bataille. Se battre, donc une bataille. Dat gevecht, die veldslag van, zoals ik kan het niet uitspreken, ik moet even kijken, Avarir. In het Armeens is het nog ingewikkelder uit te spreken. In mei 451. In mei, niet onbelangrijk, parce qu'à cause de ces troubles, door die moeilijkheden, les évêques, un évêque is het Franse woord voor een bisschop. Un évêché voor een bisdom, ook wel diocèse, maar un évêque is in ieder geval een bisschop. De bisschop van Antwerpen, l'évêque d'Anvers, s'appelle Monseigneur Johan Bonny. Et donc les évêques arméniens, de Armeense bisschoppen, hebben niet kunnen deelnemen au concile. We komen samen om te praten, een concilie, zoals het Tweede Vaticaans Concilie. Zo zijn er veel geweest. Zo zijn er in het begin van de geschiedenis een aantal ecumenische concilies geweest. Dat wil zeggen alle mogelijke kerken samen. Maar dat woord ecumenisch is voor de lesgodsdienst. Le Concile de Chalcédoine, in het Nederlands Chalcedon. Dat is een voorstadje van het huidige Istanbul. In het noorden van Istanbul, Byzantium, Constantinopel, waar dat concilie plaatsvindt.
niet onbelangrijk in die zin dat de geloofsbelijdenis die de gelovigen nu nog in de kerk bidden, het symbolium van de apostelen is, uit de akte van de handelingen van de apostelen, of de lange credo, de lange geloofsbelijdenis, is die tekst van Chalcedon, waar ze in 451 in het najaar overeengekomen zijn. Maar die Armeniërs, die waren daar. Et ainsi est né, en zo is geboren la rupture. Rompre, breken. Une rupture, een breuk. Een breuk, ecclesiologische breuk, dat betekent wat kerkstructuur betreft. En theologische breuk, dat betekent wat het nadenken over God betreft. Theos in het Grieks, theologie, dus nadenken over God. En nee, la rupture, de breuk is zo ontstaan tussen de kerk van de Armeniërs, l'Église arménienne apostolique. Dat is hun naam, omdat ze rechtstreeks op de apostelen teruggaan. Et l'Église universelle, universeel, allemaal samen. En in het Grieks zijn er 2 andere woorden voor universeel, namelijk katholikos of orthodoxie. Dus voilà, katholieken, orthodoxen, dat zijn allemaal mensen die zeggen, wij zijn ze allemaal. En toen waren ze trouwens nog samen, want de breuk tussen de katholieken en de orthodoxen is pas in de 11e eeuw ontstaan. Cette rupture, die breuk tussen de Armeense en de universele kerk, daar gaan we in de laatste video op in, want dan doen we de 2 laatste paragrafen en dan zijn we klaar voor deze lectuur van de tekst in het Frans.